Zijn jullie ook zo'n fan? Studio Andalus? Nou, ik wel, want het zit natuurlijk fantastisch, die travel kwaliteit. We hebben heel veel verschillende diktes daarin. Je ziet nu veel gecombineerd de bonded kwaliteit in de travel. Dat is een wat dikkere kwaliteit. Deze rok is daar bijvoorbeeld ook van. Nou, en je ziet ook met die prachtige hoge tailleband. Het is echt een heel lekker model. Ik heb de top in dezelfde kleur erbij. Dus je creëert eigenlijk op deze manier net een jurk. Ja, en in die travel kwaliteit hebben we natuurlijk veel meer combinatiemogelijkheden. Dit is ook weer de bonded kwaliteit in de flare. Nou, combineer die weer met die toffe panterprint en het knalroze daarop. Geeft het ook meteen even lekker dat pit. En kleur mag natuurlijk, hè, dit seizoen. Nou, je kan ook voor kiezen om het wat rustiger te houden met je zwarte broek. En dit is een heel fijne broek, want hier zit namelijk een fleece in. Dus hij is heel lekker warm en heel lekker zacht. Dat is één model, we hebben hem alleen in het zwart. En het is ook een broek die nu met de kou heel hard gaat. Nou, verder zie je natuurlijk ook heel veel uitgewerkte tops, zoals deze. Dat is weliswaar geen travel kwaliteit, maar wel echt een hele gave top. Zit ook mooi in pasvorm, sluit mooi aan op de schouders, valt iets losser op het lijfje en kun je natuurlijk even een klein beetje in je broek of rok stoppen. Nou, verder combineren wij de Studio Andalus collecties heel veel met Helena Hart. Het is natuurlijk ook een mooi Nederlands merk, vrouwelijk gesneden. En die werken ook heel mooi met die vloerse kwaliteiten. Nou, en deze kleuren passen natuurlijk heel erg goed bij de Andalus collecties. En kun je op deze manier dus ook heel mooi combineren op die travel kwaliteit. Waardoor je er weer een hele eigenwijze set van maakt. Ik kom zo bij jullie terug met nog veel meer leuke ideeën. Even de blouse verwisseld. Ik heb de rok aangehouden, maar ik heb de blouse eventjes omgewisseld voor dit model. En hier zie je ook al die prachtige kleuren van de collecties die op dit moment in de winkels hangen. Nou, je ziet hier ook het oude roze naast mij, gave blazer. Daar hebben we ook nog een paar broekjes bij, niet veel meer. Kun je hem op deze manier dragen, kun je natuurlijk ook deze top er weer bij verwerken. Nou, verder hebben we in die prachtige, ja, mokka aubergine kleur natuurlijk hele mooie sets binnengekregen. Het is ook inderdaad niet heel veel stuks meer. Dus kijk vooral even op de webshop welke maten we nog hebben. Want het is echt een fantastische set. Nou, je kunt hem ook nog heel mooi op deze manier dragen. Dan zie je dus dat de print eigenlijk andersom is. De blouse heeft de lichte ondergrond en de broek heeft de donkere ondergrond. Waardoor het weer heel mooi met elkaar mixt. En je kunt er natuurlijk de blazer bij combineren op deze manier. Hou hem eventjes in het licht, want dan zie je nu even iets beter de kleur met de top daaronder. De blazer kan natuurlijk ook weer prachtig over de blouse die ik aan heb. Ja, en verder vind ik dit echt een snoepje. Die hebben we vandaag binnengekregen. Heel mooi model. Het is de Bobby blouse. Het is een wat losvallende blouse. Hij valt ook best wel ruim. En het is een plissé. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Als ik hem wat dichterbij hou, denk ik wel. Nou, draag hem vooral ook een klein beetje in je broek of rok. Op deze manier. Ja, en het is echt fantastisch. Mooi op een zwarte jeans of op een zwarte broek van Andalus natuurlijk. Ik wil even kijken of ik er zo gauw eentje bij de hand heb. Oh, dit is de fleece. Die kan ik er wel heel eventjes onderhouden voor jullie. Op deze manier. Maar denk bijvoorbeeld ook aan de flare of aan de Lexi. De Lexi is dat hele mooie rechte model met die wijde pijpen. Nou, verder. Wat wilde ik jullie verder nog laten zien? Oh ja. Deze had ik ook nog eventjes gepakt. Dit is ook een hele gave blouse in het zwart. Let vooral ook even op die mouwen. Leuk met die plooien. Klein elastiekje aan de onderkant van de mouw. Ja, wat ik zelf heel prettig vind. Want op deze manier kun je heel makkelijk de mouwen even wat poffend maken. En maakt het eigenlijk ook niet uit hoe lang je armen zijn. Nou, en op deze manier combineer je hem natuurlijk heel goed ook weer met die print. Maar je kunt hem ook weer heel goed op een effen zwarte broek. Ik ga toch de Lexi er even bij pakken uit de Essential collectie. Dus ik ben zo bij je terug. Wij hebben de essentials altijd apart hangen, omdat dat gewoon zo makkelijke items zijn. Kijk, dit is een broek die heel mooi recht vanaf de heupen naar beneden valt. Hij heeft een elastieke band aan de bovenkant. Hij valt helemaal recht op de voet. We hebben hem in het zwart op voorraad. En op deze manier creëer je natuurlijk prachtig je eigen jumpsuit. En je kunt het natuurlijk weer heel goed los van elkaar stylen. Dus ja, ik denk weer genoeg combinatiemogelijkheden. Ik denk dat ik jullie alles heb laten zien. Heb ik het vestje laten zien? Weet ik eigenlijk ook niet. Hier zit het vestje op gecombineerd met het groen. Jullie zien hier die twee kleuren ook weer in bij elkaar gecombineerd. En hier heb ik het vestje inderdaad ook weer gecombineerd met die mooie blouse in dezelfde tint. Nou, de strik kun je aan de voorkant strikken. Je kunt hem ook aan de achterkant strikken als je daar minder van gecharmeerd bent. En dan heb je net een klein turtlehalsje. Combineer hem dan ook weer op die toffe broek met die print. Nou, ik hoop niet dat ik alles dubbel heb laten zien, want ik word altijd heel enthousiast als ik al die artikelen hier bij elkaar zie. Dus nou, ik wens jullie veel plezier met combineren en kom vooral een keer langs bij La Vie in Woudenberg.